Zo, nou loop ik even s'avonds in Ede en wie kom ik daar tegen? Sinterklaas. Zeg Sinterklaas, waar loop jij warm voor? Voor mijn pieten. Voor je pieten. En er zijn niet zomaar pieten. Ik heb hier een knuffelpiet, een werkpiet. En die andere piet kan we niet over hebben. Oh, kijk eens even aan. Hé, en dit zijn al de pieten die je hebt? Nee, ik heb er nog veel en veel. Hoeveel heb je er meegenomen dit jaar? Nou, dan kunnen er wel 150 tot 200 zijn. Oké, en wat ben je er op dit moment aan het doen in Ede? Nou, we zijn hier warm onthaald. En we hebben een klein hapje gegeten in een restaurant. Onder andere bij Anders en Co. Okay. En bij het oude politiebureau. En ja? Bij Dixies. En we gaan nu het Museumplein op, waar veel leuke kroegen zijn. Onder andere onze stamkroeg, Café Premier. Okay. Ja, want Sinterklaas moet er ook wel eens een keertje uit zijn dak gaan, denk ik, hè? Nou, wij gaan het is niet op alleen maar werken, hè? Nee, zo gaat het niet het leven. Ik nodig iedereen uit om zeker op 20 december op de Wintermarkt op het Museumplein te komen. Want daar is mijn collega de Kerstman ook aanwezig. Oh, dat lijkt me heel gezellig. Nou, ik kan me begrijpen dat je warm voor deze mooie pieten loopt. Van die heerlijke zwarte pieten. En bedankt voor dit interview.